Proost, Steve. Goedenavond. Goedenavond weer. Proost. Cheers. Ja. Zal ik jou eens gaan vertellen wat voor filmpjes ik gezien heb? Ik ben stiekem wel een beetje benieuwd naar. Ik heb daar 3 dingen over te vertellen die ik je even met je wil doornemen. Ja. Het eerste, dat zijn eigenlijk 2 films. Je weet hoe ik dat doe. Je weet hoe ik dat doe. Hè? Ik heb 3 onderwerpen en al 4 films. Dat worden er dagen. Dan worden er dan stiekem 4. Maar mijn eerste was, weet je waar die ik een respin gegeven heb na 15 jaar? Dat zijn die 2 Exorcist prequels. Dominion en Exorcist The Beginning. het begin. Ja. Nog even snel voor het geheugen op te frissen. Er moest een prequel gemaakt worden op die befaamde Exorcist film van Friedkin van 73. Remy Harlin zat daar toch achter of niet? Paul Schrader werd daarvoor gehuurd. Die nam een film op. Die had hem klaar. Zat hij met Stellan Skarsgård? Ja, was het die allebei. Allebei, ja. Paul Schrader nam hem op. Die had hem klaar. Die legden hem voor aan het productieteam. Ja. En die vonden het niks. Maar ja, die waren al, weet ik het, het zijn geen onwijs dure films, maar goed, ze waren al op centen kwijt. Ja. En vervolgens dachten ze, jezus, hoe moeten we nou? En toen hebben ze Rennie Harlin ingehuurd. En Rennie Harlin, dat is eentje van, je wil dat ik er een klap op geef. Nou, dan doe ik dat. Ik maak wel, wat wil je allemaal? Je wil meer actie, je wil meer effecten. Die heeft hem voor Michael Bay. Nou ja, voor Rennie Harlin. Nou vind ik, begrijp me goed, Rennie Harlin geen slecht regisseur. Nee, zeker niet. Rennie Harlin, hij heeft dat ding, die Russische found footage film die hij gemaakt heeft. God, de Dyatlov Pass Incident. Is geweldig. Kan ik iedereen die een beetje van horror houdt, iedereen aanbevelen. Dus sowieso een naam die ik al een eeuwigheid meer gehoord heb. Rennie Harlin. Maar ik vind Deep Blue Sea ook hartstikke geinig. Prima filmpje. Ja, het gaat je wereldbeeld niet beïnvloeden. Het is geen VPRO top 10 zeg maar. Het is een biertje pindaatje film. Ja. Maar hartstikke leuke film. Daar is helemaal niks mis mee. Nee. Er zitten allemaal clichés. Het staat strak van de clichés. Who cares? Maar dat is niet het soort film wat hij ook wilde maken. Nee. Het is een hartstikke geinig. Dus ik vind Rennie Harlin... Ik ben niet anti-Rennie Harlin. Nee, zeker niet. Maar het is wel een pro in de zin van... Je wil dat? Ja. Je wil dat? Oké. Wat vaak te maken, dit kost dat. Ja, ik heb zoveel geld nodig. En ik moet nog die en die hebben. En dat en dat. Nou, klaar. En dan geeft hij de vervolg. En hij komt met een product. Ja. En dat product kreeg veldgenoeg. Dus de film die uitkwam was Exorcist The Beginning. Van Rennie Harlin. Ja. Een jaar later nam... weet ik veel wie, pikte de distributierechten op van de film die Paul Schrader gemaakt had. De eerste film. En vervolgens werd... Die film van Rennie Harlin kwam ook in de bios uit. Ja. Die film van Paul Schrader is direct naar video gegaan. Die is niet in bioscopen terechtgekomen. Hebben we daar in de tijd niet een horrorweb feature over geschreven? En ik weet nog dat ik in de tijd die film van Harlin beter vond. En ik denk, ik kijk ze nog een keer. Ja. En ik was benieuwd wat ik ervan vond. Heb je zo ook echt back-to-back gekeken? Ja. Met een paar dagen ertussen? Nee, back-to-back. Want het zijn filmpjes van even 1,5 uur, 1 uur 40 minuten. Dus dat is, als je daar een avondje verpakt, dan is het... Ja, natuurlijk, maar ik kan me zo maar voorstellen dat je de een wel even... Nee, ik heb ze back-to-back gezien en dat is ook leuk, want dan kan je zien wat voor materiaal er over en weer is gedeeld. Want er zitten shots in, decor, die hele compound die ze hebben, waarin die opgraving is en alles, dat is 1 op 1 dezelfde. Ja. Dus dat is op locatie in Marokko is dat opgenomen. Ze hebben natuurlijk die set daar een keer gebouwd.
Ja, die kan je gewoon ergens Die bouwen. had Schrader al gebouwd. Ja. En die heeft Harley ook gewoon gebruikt. Met die poort, weet je wel, waar die auto net doorheen kan. Ja. En nou ja, die oude auto's, want het speelt zich af in de, wat is het, 40 jaar? Eerder, toch? Nog eerder zelfs. Ja, nee, nog eerder. Want het is in de kolonia. Ik wil zeggen. Het is in Kenia. Speelt het zich af. In mijn hoofd was het meer echt begin vorige eeuw. Dus, Nee, ze hebben auto's en alles, hè. Dus het automateriaal, wacht even, wat ik zit daar even in mijn zitten we geheugen. dan niet ergens in de jaren 20 of zo? Jaren 40, 50, schat ik in. Nou, Maar, doet hoe daar dan ook. verder niet heel veel toe. Hoe dan ook. Ik dacht dat het eerder was dan de jaren 40. Maar Ja, goed, die misschien jaren 30. Maar het waren niet van die hakkenpuffen Nee. auto's. Het was nog daarna, weet je wel. Maar in ieder geval, dus je kon zien dat er materiaal is gebruikt over en weer. Althans, Harley heeft materiaal van Schrader gebruikt. Maar ook nieuwe shots gedaan. Ook andere acteurs gebruikt. De hoofdrolspeler, dus Marin, blijft stellen als Skarsgård. Dus die heeft bepaalde scènes gewoon overnieuw gedaan met Harley. Beetje de Snyder Cut van The Exorcist. Nou, het vertelt hetzelfde verhaal wel, maar er zitten wat zijlijnen in die net anders gaan. Dus in de laatste keer dat ik ze allebei gezien heb, was ook zeker 15 jaar geleden. Volgens mij was dat toen we die horror feature erover hebben gemaakt. Dus het aardige is dat als je ze zo back-to-back... ja, want we hebben daar toen een keer een feature over gemaakt. Ik weet nog goed dat toen overdag. En het aardige is dat als je back-to-back ziet, dat je de overeenkomsten kunt zien. Ja. Ook, laten we zeggen, op technisch niveau, wat ze over en weer hebben gebruikt van elkaar. Welke shots Harley overnieuw heeft gedaan. Welke aanpassingen Harley in het script heeft gedaan. Want het verhaal is in hoofdlijn wel hetzelfde. Maar, en de personages eromheen zijn ook dezelfde. Al is bijvoorbeeld die arts een andere actrice. Nou ja, weet je wel, dus ze zitten in Ik heb ze niet meer zo paraat. Maar nee, nou, neem het van me aan. ik neem dat even van jou. Dus je ziet de verschillen en de overeenkomsten. Ja, ik vind het wel een leuk idee om dat weer eens te doen. En vervolgens heb je ik dacht er toen zo over, want ik weet dat nog. Ja. Ik dacht er toen zo over. Hoe kijk ik er nu naar? Wat vind ik er nu van? Wat ik er nu van vind is dat het allebei echt films zijn uit de noughties. Dus uit de het zijn echt films van 15 jaar geleden. Ja. Er is in die 15 jaar al het een en ander gebeurd. In die tijd werden er heel veel van dat soort vergelijkbare. Het is gedateerd is misschien een beetje een te zwaar woord, maar je voelt wel dat het geen nieuw film is. Weet je wel, je zit wel naar een product te kijken uit die tijd. Maar dat hoeft ook niet erg te zijn. Nee. Want waarom is een product uit de noughties gedateerd, maar zit je vervolgens naar Die Hard in de 80 jaren te kijken? Ja. Een geweldige film, weet je wel. Die Dracula trilogy die kwam toen ook uit, als ik me niet vergis. Nou, dat weet ik niet. Maar goed, ik vind nu de Schrader film beter. Ja, oké, cool. Omdat hij een iets meeslepender verhaal vertelt. Harley gaat een beetje... Is de bang for your buck. Harley geeft meer bang for your buck. Harley heeft veel meer effecten. Harley heeft veel meer kaboom, meer gedoe. En Schrader is wat ingetogener. Maar de artiest versus de... Ja, maar ook dramatisch sterker. Dus ik neig nu, met de ogen van nu, en misschien dat we over 15 jaar weer bij elkaar aan tafel zitten. Dat je zegt van, die Harley... Ik heb ze weer eens gezien en ik vond die Harley, ik kom er alsnog op terug en ik vind die Harley, dat kan. Weet je wel, maar zoals ik ze zag, en ik heb het over vorige week of zo, 1,5 week geleden. Ja. Zoals ik ze zag, vind ik nu de Schrader. Grappig is dat, hè? Dat je af en toe zo'n film met van even, die ga ik toch nog weer eens eventjes bijhalen. Ja.
Ja, net als wat ik dan met die ring had. Ja, ik had een HD-versie ervan, dus dan weet je wel, en een goede versie. Ja, ik heb ze op DVD liggen thuis. En ik heb een goede. Ik kan me zo maar voorstellen dat het ook gewoon prima kijkbaar is. Ja. En ik had een goede 5.1-mix. En nou ja, goed, weet je wel. Dus ik ben er lekker voor gaan zitten. En ik ben lekker die film. Ik haal die dingen niet allemaal opnieuw in huis halen. Ik pak gewoon de DVD-variant erbij. Ik heb ik heb het weer eens lekker over me heen laten komen. Ik ben er lekker ingegaan. Maar dat geloof ik wel. Het is inderdaad dat je lekker neerploft op zijn avondje. En ik zeg nu... Daar zijn die Naughty's films wel goed in trouwens. Hoor. Ja. Het is gewoon lekker hapslik weg voor. En dat, Ja, als er enorm veel puin ook gemaakt wordt. Oh, zeker. Maar dat is eigenlijk in elk decennium. Als ik zo even door de kast Ja. Maar goed, hier liggen hoogtepunten. Ja. Wat ik hier neerleg, dat mag... Het is gewoon allemaal goed. Dat moet allemaal goed zijn natuurlijk, want als ze in of verloren, ook al weet ik niet wat dit is. Even kijken. Legion. Oh, Loved Ones. Ja, dat is ook wel een goed film. Nee, deze. Oké. Dus dat is één. Dat is Exorcist. 1A en 1B. Of althans, Exorcist, de prequel. Ja. Skarsgård doet dat goed, heel ingetogen. Ik ben sowieso wel fan van. Ja, dat heb ik ook. Ja, dat heb ik ook. Dus dat is dat. De tweede... Heeft hij ook een A en B? Nee, dit is de ene. Maar ik behandel ze... Het is voor mij één ding. Ja, precies. Weet je wel, ik snap dat heel goed. De tweede is die ik ter tafel en daar kunnen we kort over zijn. Dat is Skinwalker Ranch. Ik heb die naam voorbij horen komen. Dat is een found footage uit 2013. Ja. En die was ook wel een of andere manier gemist. En die kwam op mijn radar terecht en toen ben ik er naar gekeken. En ja, goed. Als je van found footage houdt. Heel kort, dat gaat over de Skinwalker Ranch. Dat is in Utah. En vlak onder Idaho. Dus een beetje in het noorden van Utah. Mm-hmm. En er worden UFO's sightings gedaan. Zoals dat gaat in Amerika. Weer wel UFO sightings. Ja. Maar die boer van Skinwalker Ranch, want het is een ranch en met een boer. En die is zijn zoon kwijtgeraakt. In the middle of nowhere, want het is een vrij groot landgoed. Ja. En de ene keer was hij er, vervolgens was hij er. Dus dat verhaal komt op de radar terecht van een tv-station daar. En je stuurt er een ploeg op af. Ja. En in overleg met die boer van, joh, of je het goed is, we komen. En zo. En dan gaan we eens kijken wat er bij jou allemaal aan de hand is. We gaan er een documentaire over maken. En misschien kunnen we dan ook erachter komen wat er gebeurd is. Wat er gebeurd is met je zoon. Ja. Dat was natuurlijk, laten we zeggen, de troefkaart waarmee ze die boer overhaalden. Ja. Want die man die was wanhopig. Die denkt, ja, ik ben mijn zoon al... dan maar een journalist. Dan maar zo, weet je wel. Dus het was voor hem een strohalm waar die ja tegen zei. Ja. Nou, dus dat gebeurt. En dat is de footage die je ziet. Weet je wel, dus het hangt een beetje tussen een mockumentary en found footage. Het is found footage, maar in een mockumentary-achtige vorm. Ja. Met interviews en gedoe en nou ja. En ik voel, ik hou van found footage steeds. Ja? En dat moet je wel houden. Ja. Het is niet shakerig en gedoe. Het wordt best stedig gefilmd. Dat is ook in het... Wat logisch is, want als je een tv-crew stuurt, dan mag je ervan uitgaan. Dat is geen het is geen Blair Witch handheld door de Nee, dat is geen hobbyist die met zijn Mediamarkt cameraatje overal achteraan rolt, weet je wel. Dat zijn mensen met steadicam apparatuur, weet ik veel allemaal. En bewegingssensoren, weet ik veel wat. Dus het is wel vanuit de eerste persoon gefilmd, maar het is geen nerveus camerawerk. Maar goed, het verdiept zich gaande die film en daar word je meegenomen. Ja. Dus ik vind het leuk. Ik vind het leuk om daarnaar te kijken. Wie van found footage films houdt, moet
Skinwalker Ranch. Ja. Dat is de tweede. De derde die ik onder de aandacht wil brengen is een film met Alan Rickman. Held. Ja, wijlen Alan Rickman. CBGB. En dat is een beetje, je had het eerder over die film met Boseman. Het was geen muziekfilm, maar Randy's Black Bottom. Ja. En die heb ik 2 weken geleden of zo, die weer voorbij laten komen. En Die had je al eens gezien? Ik had hem al eens eerder gezien, een jaar of wat geleden. En die heb ik weer eens voorbij laten komen. CBGB, jij zal het wel weten, maar goed, ik vertel het toch even. Dat is die juke joint, hè, dus die obscure muziekkroeg van iemand van een hippie, die heet Haley Crystal. Mm-hmm. In de Bowery van New York, dus op Manhattan. Ja. Daar is een hele punk scene in New York ontstaan. Dus Talking Heads, Television, de Ramones, Blondie, Lou Reed kwam er ook vaak. Ja. Dus die hele New York punk scene is daar tot bloei gekomen. Of die daar is ontstaan is misschien veel, maar in ieder geval tot bloei gekomen. Ja. Maar hij bood een podium voor die mensen. En wat de Rainbow was voor de glamrock in LA. Ja. En de Blue Note voor de jazz scene. En die film die gaat daarover. Oké, cool. Het is geen documentaire. Die opzet heeft het niet. Het is wel gedramatiseerd. Is het een beetje Studio 54? Wat bedoel je ermee? De film? Ja, hoe bedoel je Studio? Dat was ook zo'n film over een bepaalde scene, een muziekscene. Oh ja, dat zou kunnen. Ja, als je die ken ik niet. Maar waar het over gaat is, Alan Rickman speelt die Haley Crystal. Mm-hmm. Dus dat is zeg maar de eigenaar van CBGB. Ja. CBGB stond voor Country, Bluegrass. Nou, nog iets. Het is een afkorting. Jive? Nee. Nou ja, goed. Maar in ieder geval... Ik ken de film overigens. De uitbater. Ja. De uitbater is... Het is gedramatiseerd. Ja. Een gedramatiseerde biografie eigenlijk. Of een stuk uit het leven van Haley Crystal. Biopic. Ja, voor zover betrekking heeft op... voor zover het zich afspeelde in CBGB. Want het was een scene. Ja. Oké, cool. En dan zijn ze behoorlijk dicht daar bij het echte verhaal, want daar ben ik ingedoken. Het echte verhaal van CBGB zijn ze heel dichtbij gebleven. En Alan Rickman speelt die Haley Crystal. En je hebt andere acteurs die spelen dan Blondie en normaal die acteurs. De Dead Boys bijvoorbeeld, die kwamen er ook, waren ook stamgasten, zeg maar daar. Ja, dat was een podium, dat speelden ze allemaal. Gaaf. En, dat zijn films vaak wel waar ik van hou hoor. En die Alan Rickman die had zo'n oude hond, die scheet ook overal in die tent. En stonk, dus het stonk ook overal. En nou ja goed, het is één grote puinhoop. Ze moesten dicht, CBGB, ergens halverwege de Naughties. Vanwege een conflict over de huur. Mm-hmm. Nu, het pand bestaat nog, maar er zit nu een of ander modehuis. Zo'n New Yorkse modeontwerper, de outlet van zo'n New Yorkse modeontwerper zit er nu in. Die film, ik heb ook de recensies nagegaan ervan, want ik vond het goed. Ja, je moet wel wat affiniteit met muziek hebben. Maar als je dat hebt, ja, ik was mateloos geboeid, weet je wel. Ik zat ernaar te kijken, ik vond het gaaf. En die film die is afgefakkeld. Onbegrijpelijk. Ik snap er, maar ik heb dat wel vaker. Ik snap dat. Nee, andersom trouwens ook hoor. Maar, nee, maar ik heb echt, ik vond het heerlijk. Ja. Heerlijk. Echt
die geschiedenis. Ik denk dat ik wel een beetje snap waarom. Het is natuurlijk niet echt een scene die heel erg bij het grote publiek een ding is. Ja, nee, dat is zo. Ik bedoel, een hoop recensenten. Dat is cultureel relevant. Dat zou je zeggen, maar ik heb dat wel eens vaker gemerkt. Dat een hoop recensenten dan toch even een beetje te veel naar de mond van het grote publiek reviewen, zeg maar. Ja, nou wat ik bijvoorbeeld ook. Ja, maar ook en dat gevoel heb ik dan. Zich intelligenter willen klinken als dat ze zijn. Dus dan gaan ze allerlei diepte gaan ze naar op zoek wat ze in die film niet aantreffen. Want het is gewoon een lineair verslag van hoe dat gegaan is. Alleen gedramatiseerd. Natuurlijk ook. Geacteerd. Het is niet super ingewikkeld. Niet hoogdravend. Niet VPROV. Maar neem van mij aan dat Alan Rickman een goede Haley Crystal neerzet, hoor. Ja, ik ken Haley Rickman of Haley Crystal verder niet. Maar. Nou ja, dus de uitbater. Ja, nee, tuurlijk. Altijd permanent in geldproblemen, want het was een zakenman van niks. Zoals dat gaat. Ja, en altijd gedoe. En daar vervolgens dat helemaal niet zich aantrekkend. Weet je wel. Het komt wel goed. Het komt wel goed. Ja, weet je wel. Nou ja, goed. Dus het was wat ik zei, ik ben wel Alan Rickman fan, dus in dat opzicht. En die hele Crystal was die ook echt een chaotische bedrijfsvoering. Daarom kwam die er bijvoorbeeld ook niet uit met die huur. Nee, want het was op zichzelf, als je Hartje Manhattan zit in de Bowery, nou, dan mis je er een paar als je niet in staat bent om daar een succesvolle bedrijfsvoering zeker als het om een beetje live muziek gaat, dan ligt het al heel snel goed. Ja, in Hartje, New York. Ja. Midden in, want ik weet niet of je weet waar de Bowery ligt, maar het is gewoon Hartje Manhattan. Hè? Mm-hmm. Dus je hebt Hell's Kitchen heb je dan aan die oostkant liggen, hè? En dan de Bowery, nou ja, dat ligt gewoon midden in Manhattan. Dus nog voor Harlem, gewoon in het hartje van Hell's Kitchen is meer westkant. Oostkant toch? Ben ik nou Hell's Kitchen is westkant. Ben ik nou een sambal? Nou ja, goed. Maar wat ik wel weet is de Bowery. Dat ligt gewoon midden in het hart van dingen. Het is helemaal gegentrificeerd nu. Het was toen nog een oude kleers. Ja. Maar goed, hoe dan ook. Ik vond het ik heb ervan genoten. En als je daarvan houdt, ik vermoed dat jij zeker. Ik vermoed dat jij het ook wel. Dat soort muziekbiopics, die kan ik over in de regel kan ik dat prima hebben. Ja. Heb je The Dirt al gezien? De Dirt. Nee. Die Motley Crue biopic. Oh ja, nee, die heb ik nog niet gezien. Ja, die staat op mijn lijstje ergens. Maar ik heb veel lijstjes. Ja, precies. En je weet hoe het gaat. Maar die wil ik wel een keer zien, ja. Want ik telletje de bielen, dat vind ik wel voor de volgende keer. Vind ik wel leuk. Maar goed, dus dat was eventjes wat ik te melden had. Leuk. Yes? Mooi. Nou, tot de volgende keer. Ja, zeker weten.